teruggaat. En hoe regeert nog afvallen vandaag nog. Hoogte achter. Even zakken. Zakken, zakken, zakken. Zo. Hey, hey. Komt-ie. Alle schaven en vervolgens zakken naar Maurice Danny, zakken, zakken, halt zakken. En dan gaan we met z'n allen. Komt-ie. En zit ik er nog op. Op de schaamles, allemaal zitten, zitten, zakken, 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 zakken. Allemaal zakken. Allemaal zakken. Gewoon met z'n allen de laatste keer. Ja. En dan komen we. En met z'n allen springen.